Goedemiddag, het is weer vrijdagmiddag en de hoogste tijd voor een nieuwe Sloep & Tender videoblog. Vandaag gaan we het hebben over de paasvibes, de paasdrukte. Dat is ook de reden dat deze vlog waarschijnlijk iets later online staat dan anders, want het is echt het allerdrukste moment van het jaar. Op dit moment hebben we te maken met alle nieuw uit te leveren boten die al vanaf ongeveer september, oktober zijn besteld. En alle winterstalling die we eigenlijk binnen een maand eruit proberen te krijgen. En die winterstalling wil natuurlijk iedereen met de Pasen hebben. En gewoon alle mensen die in de showroom komen om boten te kopen. En die even mailen over een motortje en over allerlei ander onderhoud. Dus nou, we laten even zien waar we mee bezig zijn. De showroom, die hebben we ook even paasready gekregen. Vorige week is de hele showroom even helemaal overnieuw gedaan. Betekent alle boten die verkocht zijn, die hadden we ook. We hadden geen plek meer buiten of in de werkplaats. En die hadden we allemaal geparkeerd achter in de showroom, allemaal rekken hoog. Nou, die hebben ze deze week eruit gekregen. Dat was best wel even een gedoe met z'n allen. En ja, de Gulliver, we hadden natuurlijk die hele grote boot van 13 meter, die hadden we in de showroom staan. Die is vorige week afgeleverd. Dat betekent dat er wel weer heel veel plek is gekomen voor allerlei andere boten om in de showroom te krijgen. We hebben buiten zoveel voorraad staan dat we heel graag hier binnen willen laten zien. Er staat nog steeds heel veel voorraad buiten, maar ondertussen hebben we alweer wat nieuwe boten hier binnen neer kunnen zetten. En ja, ook dat kan je begrijpen, dat is best wel even wat werk om dat allemaal voor elkaar te krijgen. Nou, we hebben zoveel om te laten zien. Nou, dit podium ken je natuurlijk al wel een beetje. Die heb je al in eerdere vlogs gezien. De waterspoorboten die staan heel mooi opgesteld. Een aantal ervan is al verkocht. Maar goed, we kunnen het in ieder geval nog laten zien. Nou, we hebben natuurlijk overal lekkere paasdecoratie. En de haasjes zijn weer van zolder afgegaan. Je moet wel even opletten, want ik ga weg. Hier hebben we een eilandje met wat kleinere boten. De Valerie-boten. Ook al heel veel opgebouwd, dus dat vinden we altijd wel heel erg fijn, want iedereen wil natuurlijk als ze een boot kopen gisteren varen. Nou, vooral de kleinere boten die zijn opgebouwd al heel veel en dan met de meest optimale motor, wat wij vinden dat de meest optimale motor is. Corsiva boten hebben we ook op voorraad liggen, ook nog heel veel in plastic hoor, dus er is nog heel veel keuze uit kleur. Hier is bijvoorbeeld een Corsiva 650 en die is al opgebouwd met een motor. Dus wil je graag deze mooie boot varen, kan dat ook snel. Hier hebben we nog wat primeurboten. De 570 Outboard, ook al opgebouwd met een motor. Dus dat is ook wel fijn voor, om te weten met de paarshow. De 570 Tender, dat is de diesel. Daar zit automatisch al een motor in. Dus wil je daar niet te veel toeters en bellen op, kan je ook heel snel varen. En hier hebben we nog een eiland met allerlei andere primeurboten. Daar is ook al een aantal van verkocht. Dieselboten hebben we heel veel op voorraad. Dat betekent dat het ook niet al te lange levertijd is. Maar dan moet je natuurlijk ook niet al te veel extra toeters en bellen op willen hebben. Maar dat kan natuurlijk altijd wel. Hè? Dus als wij het in de showroom hebben liggen, ook al ligt het hier met een x-aantal accessoires, er kan altijd nog wat bij. Alleen hou rekening met de levertijd. Nou, en we hebben nog een leuke actie. Dat is een actie van Suzuki. Die loopt langer dan de Pasen hoor. Dat zijn de kleinere motoren die je mooi achter bijvoorbeeld een rubberboot kan hangen. 4 of 2,5 tot en met 8 pk zijn op dit moment hele leuke kortingen. Tot maar liefst €250 per motor. Nou, hier hebben we het eilandje van de primeurboten. Hier onder andere een aantal dieselboten. Vorige keer heb je misschien nog even gezien dat hier een hele zwart-zwarte ligt. Die is ondertussen verkocht, dus dan proberen we weer een andere voorraadboot naar binnen te krijgen. De ander eruit, de ander naar binnen. Ze komen redelijk kaal binnen, ze moeten de kap er nog op plaatsen. Hier ligt de kussenset in. Het plastic, die zullen we straks in doen. Even de relingen, die zijn allemaal voorzien om het niet te beschadigen. Ook allemaal van plastic, dus dat gaan we er allemaal even netjes afhalen.
zodat hij weer voor de Pasen netjes in de showroom ligt. Nou, zoals je misschien al weet, hebben we ook een samenwerking met Leaseboot. Die is bij ons in het pand ingetrokken. Dus vanaf nu kan je ook boten bij ons kopen, maar ook leasen. En Leaseboot die had vorig jaar heel erg botentekort, dus die is ook gaan hamsteren. Die heeft overal en nergens heeft die boten vandaan gehaald. Er is nog een klein beetje over van die voorraad. En die kunnen we hier ook in ieder geval of verkopen of verliezen. Zo staat hier Maxima. Ik heb hier nog Topcraft boten. En hij heeft nog een aantal andere boten en die zijn allemaal heel snel te leveren. Ja, en ook in de werkplaatsen, aan de andere kant van ons bedrijf, zijn we volop bezig met allerlei werkzaamheden. Uiteraard zijn alle boten die in de windstalling staan, zijn we zo snel mogelijk aan het uitleveren. In maart is het heel slecht weer geweest. En daardoor zijn er heel veel mensen die in maart de boot zouden halen niet geweest en zeggen van nou, we komen lekker in april. Dat maakt het voor ons wel een beetje lastig af en toe, omdat de mensen die in april zitten, ja, we uiteraard ook aan onze afspraken willen houden en die ook willen uitleveren. Dus we krijgen nog meer drukte in april. Maar goed, eigenlijk wel een klein beetje blij dat het vandaag niet heel erg mooi weer is. Het haalt een klein beetje druk van de ketel af, want dat is echt zo. Als het uit de winter zeg maar slecht weer is en het is in één keer een paar dagen mooi weer, en mensen die krijgen in één keer vitamine D in hun lichaam, dan krijgen ze ook vitamine B, dus dat is botenvitamine in hun lichaam. Want dan willen ze gewoon allemaal het water op, wat helemaal logisch is. Alleen ja, we kunnen maar een beperkt aantal boten per dag verwerken, zeg maar. Dus het is af en toe een beetje puzzelen, maar we zijn al heel eind, want deze rekken stonden allemaal nog vol. Nu zijn ze voor een groot deel leeg. Daarachter staat het nog wel vol, maar ja, daar kunnen we nu pas ook een beetje bij. Dus het loopt in ieder geval lekker. Dit is een Primeur 16, die gaan we zo afleveren. Dat is een gebruikte boot en die gaat straks het water op. Het is een beetje koud, maar ja, het moet allemaal doorgaan. Nou, deze boot die zou opgehaald worden in maart, maar die vond het ook een beetje koud nog. Het is nu nog steeds koud, maar het is nu inmiddels april. Dus die gaan we ook meegeven aan de klant. Windstalling. Dit is een windstallingsklant, al heel lang klant bij ons. Even kijken wat er nog meer allemaal aan de kade ligt. Deze boot, dus ook windstalling, hebben bijvoorbeeld een nieuwe kap opgezet van de winter. Die klant had eerst een zwarte kap, maar die vond zandkleurig, oftewel vision, wat mooier. Steven, onze boekhouder. Ja. Goeiedag. Hallo. Deze boot is van een BN'er. Ik ga geen namen noemen. Maar die is ook klant bij ons. Nou, hier nog een windstallingsboot. Die wordt opgehaald. Ja, en hier ligt ook een windstallingsboot, een afleveringsboot klaar. Dat was mijn joker. En die wordt straks afgeleverd aan de klant. Een hele mooie Primeur 600, prachtige kleurstelling. En die is klaar het water op te gaan. Dus mooi in het begin van het seizoen. Nou, zoals je net zag, hadden we dus een hele mooie kade waarin de boten worden opgehaald. Nou, meestal geven we nog wat uitleg natuurlijk bij een aflevering of windstallingsklant die nog een vraag heeft. Dus ja, daarin hebben we maar een beperkt aantal plekken per dag. Maar hier in de waterloods kunnen de jongens in ieder geval alle boten die uit de stalling komen neerleggen. Zodat we nog een klein beetje kunnen rouleren als dat nodig is. Dus deze boten liggen eigenlijk allemaal klaar om opgehaald te worden. En binnen hebben we natuurlijk ook nog allemaal boten liggen. Dus ja, het zijn er gewoon een paar honderd boten die in april ons pand verlaten. Dus drukke boel. Nou ja, Claudia is altijd zo spraakzaam aan de telefoon. Alleen als we dan met de camera komen, dan valt het in één keer stil. Maar Claudia is onze reddende engel in deze drukte. Want ze neemt heel veel telefoon op en beantwoordt heel veel mail. En beantwoordt de mensen die hier aan de balie staan. Dus applaus voor Claudia. Ja. Nou, ondertussen zijn Claudia en ik ook nog heel druk bezig met allemaal nieuwe spulletjes, accessoires voor in de boot. We hebben allemaal leuke kussens binnengekregen. Deze zijn echt buitenkussens. Harbor Club. Nou, dit is natuurlijk allemaal leuke kussentjes voor degene, niet als schipper, maar die wel van een drankje houden aan boord. Deze kussens hebben we allemaal weer nieuw binnengekregen met allemaal leuke teksten. Ja, de Koen vindt het helemaal niks. Maar... En hier hebben we nog allemaal... Nieuwe accessoires, mooi. Nou, deze is alweer uitverkocht eigenlijk, deze kleur Riviera Maison. Hebben we natuurlijk heel veel. Ook weer deze leuke kussens, borden, koelers.
alles hebben we binnengekregen. Dus kom ook even, als je je boot op komt halen vanuit de stalling, pimp je boot weer een beetje. Maak hem weer helemaal spring ready en summer ready. Dat kan hier. Nou, ik ga weer te snel. Dit was het einde alweer van deze Sloep & Tender videoblog. Kom gezellig langs met de paasshow. Vandaag is de paasshow, morgen zaterdag. En dan aanstaande maandag ook. We zijn maandag van 11 tot 4 geopend. Kom een lekker borreltje bij ons drinken. Tot volgende week.